Doe waar ben wie? Die Oktoberfeest, die kolom. Oké, en wat houdt het in? Dat is met pulbieren. Met pulbier? Ja, Oké. in Twente. En wat is die taak, Joet? Nou, straks pulbieren hier op zich in Twente. En die moest ophellen en dan brengt ze bij de En bar. dan ben ik naar de bar. Welke kroegen had je hier? Manolito en Paradiso hier in Kalm. Ingrid hier hebben we Oktoberfest. En ja, het is best weer. Hoe komt Doede bij jou aan het werk? Ja, ik had er wel zo nagedacht. Ik weet het eigenlijk net eens meer. Hij kwam gewoon zo nou en dan eens even in het café. En dan kreeg hij een bakje koffie of een cola lightje of zo. En staarde gewoon net er wat inroegelen. En dan vroeg ik van, was toen dit krijgt even aan? Of wie krijgt even helpen? Nou, en zo in het gang. En op laatst weer er alles aardig is. En door de week komt er nog wel even een roemt het terras voor me op en zo. Even een colaatje. Hey! Ze ben hier al, hè? Ja, jongen. Zo, deze hier direct bij, hè? Deze hier. Zie. Op maar. Hey! Hey! Wat doet je verder? Werk in het talent, dagbesteding in Kolom. Oké. En wat doet je dan? In de keuken ook wel eens een keer. Ja? Ja, En dat vind ik leuk. ja. En vier is een stuk hobby's. Ja, zwemmen en voetballen en gymnastiekje. Ja? Ja, Een gymnastiekje. ja, dat is op deze jongen. Oké, en wat doet je dan al hier? Ja, voetbal, van alles. Een rondje rennen. En jongen, de koor. Dat was En een club. druk. Oké. Ja. Dus hij is het hartstikke druk. Ja. Ich bin so toll, ich bin der Anton aus Tirol. Meine Gegenstanden waren seiner Wahnsinn, bin im Alten, meine Figur, auf Wunder der Natur. Ich bin so stolz und auch so wild, ich treibe es Eis und Eisgekühlt. Ich weiß, wie viel gesehen, scheint die Bronze, so ist er und der Anton aus Tirol. La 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 la, la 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 la. Hoe doet het? Prachtig. Altijd zonder door ook even net, hè? Nee. Hier er al jaren. Ja, hè? Ja, Waar kerst hem van dan? vooral van de Paradiso-bar, hè? En de Manolito-bar. Ja, toen ik er ooit begon, toen weer doen er al. Dus, ik maak goed natuurlijk de lust weer. Ja? Ja, dat is net goed, hè? Nee. Doen dan vindt het nice zitten nog het mooiste. Ja? Nou, dan krijg je een broodje kroket, hè? Wat voor man is Doede? Heerlijk. En een huddenburger. Ja, super. Zullen we er even verder? Een maandje geleden weer de toonheel in je bus. En dat hebben we natuurlijk even vierd met koffie en gebak. Ja, dat hier in het begin van het hier al een keer zijn. Doe dat, dit hier best toonheel hier bij de zaak. Maar toen vregen er me alle weken van, wanneer is het? Ja. Dus op laatst toen hebben we zijn, dan is het en dan houden we het. Hij is wel de vriend van iedereen, zeg maar. En dat merk ik wel aan de klanten. Iedereen kent hem, iedereen groet hem even en ja, hij is erbij. Ja, zo. Was maar even zien, hoe het mannelijk is die ik wil wat helpen.